Van Bob Dylan is het maar een liedstapje naar de Stuyvesantcelers. In dit programma in ieder geval. Ja, toch gewoon net hier. Uiteraard. Een heel liedstapje, ja. Stel je me eerst even voor. Maarten van der Dun. Thijs Hofstee. Jos Bakker. Maar of de Bob Dylan gaan of eerst maar even door de Stuyvesantcelers? Dat maar even nog hebben. Ja. Hoe de stuivers aan het zeilen. Dacht ik al. Je mag een feestje, hè? Wij hebben een feestje morgen. We gaan theater in. Dus in de gemeente in Steenwijk. Is dit voor het eerst? Nee, we hebben er al eens een keer eerder hebben de song. Maar nu hebben we echt een theaterprogramma maken. Met sketches en afgewisseld met muziek. Of krijg door om. Maar krijg hoe het steeds wordt. Hoe ga je dat organiseren? Ik bedoel, je bent bij een hele grote groep. En dan moet er teksten kunnen worden, dan moet er oefenen worden, dan moet er scrap worden. Hoe doe je dat? Hebben we er een regisseur bij? Ja, we hadden een regisseur bij voor de oefening natuurlijk. Maar we hadden er ook een speciale man bij gehad die het de sketches schreeuwen. En Waar dat? dat is Jan Oostra. Oosterhof. Ik ben even in de war. Nee, dat dacht ik. Nee. Nee, en het programma wat ik schreef, dat is de Stuyvesantcelers nemen Pieter bij de poot. In chronologische volgorde wordt zo'n klein beetje het, enkele momenten in het leven van Pieter Stuyvesant worden verteld. En daar plakken wij dan achter elke sketch die er komt, plakken wij een aantal nummers die daar heel toepasselijk bij horen. En dat met elkaar, dat wordt een fantastisch mooi programma. Kom, dacht ik. Wat wie de oorlering? Of hebben we het gewoon betocht op een flauwe snijter Mickey? Nou, dat bedacht net, maar wel met elkaar om de tafel zitten van... hé jongens, wat gaan we doen? Hè? Er wordt gevraagd voor de gemeente, er is nog een avond vrij. Willen jullie nog een keer terugkomen? Nou, met elkaar om de tafel zitten. En dan kom je op een gegeven moment Pieter Stuyvesant, Wolfga. Dus, en dan word je 's nachts wakker met de gedachte van... hé, we nemen Pieter bij de poot. En zo is het ontstaan. Hier ik een houten poort of niet? Letterwol. Ja, letter toch wel. Ja, eerder oudschutten. Dus ja. Nou, hij is amputeerd, hè? Hij is amputeerd. En dat gebeurt ook in morgenavond ook nog een keer. Wat een bloederige... Nou, dat kun je wel zeggen, ja. Hij heeft het erbij of niet? Nee. Dat zo'n weinig woorden. Ja, Jembo, ja. We redden ermee, hè? Nee, wij hebben een allemachtige grote zagen hebben erbij. Blik je? Ja, dat gebeurt vakkundig. Kun je wel berekenen. Hoe lang ben je hier al met dwalen? Maar ik bedoel, klinkt al heel leuk en simpel en we doen dat even. Maar dit zijn natuurlijk enorme producties. Ja, we zijn er wel een jaar hier mee bezig. Al, ja? Nou, dat vind ik nog vrij kwad, ik nog. Ja, maar goed. We hebben al tussendroogjes optreden, ik nog. Hè? Ja. Dus dat giet ik toch. Neem vaak voor? Nou, gemiddeld een dikke 20 keer in jaar. Dus. Nou, dat kunnen we... Ja, leuk hè? Ja, nee, prachtig. Daar doen we het voor, hè? Ja. Ja, we zitten in Workum bij de strondrace Lierenlied. Waar en hoe laat? Wij treden op om 1 uur, van 1 tot 4. Mensen, als je dit joggen, dan in de herhaling, snijdt de morgen. Je kan straks dus nog naar de Stuyvesantcelers. Bij deze nog hartstikke mooi. Grote productie. Hij moet leren maar om te acteren of dat soort zaken? Of? Nou, we hier goede acteurs in de vereniging zelf. Zo. En die spelen normaal ook toneel. Dus die hebben gevraagd als die de rol wil nemen. Dus die hebben dat perfecte wijze gedaan. Mag ik me voorstellen? Ja? Ja, Welke rol speel je? Bist u Pieter? Nee, ik ben de oude dek. Zo zit er haast in poorten dan. Ja, ik ben de oude dekswabber. Hoe bleek je? Ja. Ze verzinnen wat, hè? Maar het is wel een prachtig verhaal. Ja, je hebt hem namen direct ontliep. Maar Pieter Stuyvesant verhaal is sowieso een boeiend verhaal. Ja, en wij hebben het een beetje herskreun, hè? Oh, wie het net helemaal goed genoeg? Wij hebben de serieuze kanten er een beetje uithalen. Dus we maken... Dikke knippen. Ja, dikke knippen. We nemen hem net voor niks bij de poort, hè? Nou, dat werd een mooi feestje. Ik denk dat er al een prudde belangstelling voor is. Maar binnen er wat kaartjes? Er zijn nog kaarten. Ja. Dan hebben we gewoon een mooie Mickey, toch? Ja, zeker. Ja, de hele dag, hè. We gaan gewoon opbouwen en dan een mooi medie nog even generaal. En dan geven we een mooie ondersteuning. Dan zal het heven. Maar je even schaamteloos reclame. Waar, hoe laat? In Theater de Meente in Steenwijk. Begint om 8 uur. En de kaartjes, nou, dat is voor een heel noffelijk prijsje. 10 euro. Oh, dat kent dat ook. Nee, dat dacht ik. Ga je geen houten poort voor? Nee, lang net. Eenmalig? Voorlopig wel. Je weet nooit wat er achterweg komt, hè? Als het nog verder theaters binnen zeggen... hé jongens, kom even bij ons langs. Nou, ik kan me voorstellen dat mensen was belangstelling voor haar. Oh, misschien wel, ja. Dus afwachten. Thijs is onze PR-man, die doet er alles voor. Ja, ik probeer mijn best te doen. We willen graag een keer Heerenveen en nog het theater in Sneek. Hebben een mooi gloed naar het theater. Nou, wat zou het nou mooi wezen als wij dan met onze productie ook terecht komen. En dan laten wij en Drachten natuurlijk. Harmonie durf ik eigenlijk nog eens niet te zeggen. Die mag gewoon naar de hemel. Maar stilligjes ben we ons aan het voorbereiden voor culturele hoofdstad 2018. Dan kom je maar weer op. Ja. En wat ook belangrijk is, wij geven dit jaar ook nog 6 kerstconcerten.
Ja, we zitten in de kerk, de katholieke kerk in Wolvega. We zitten in de kerk in Dwingelo. En verder het Dickens-festival in Steenwijk. Nou, we hebben het hartstikke druk, joh. Mooi om te winnen. Succes! Nog even voor de camerameester. Let het even zien. Ik lees het even voor de mensen die de radio onhaan. Stuyvesant Sailors nemen Pieter bij de poot. 15 oktober, maar dat wil even zijn. Jongensmacht horen entree 10 euro. Er binnen wat kaartjes. En dat al hier in de meente. Dankjewel man en succes. Dankjewel.